2 gedichten geschreven met dat thema. De ene heeft geen verhaal nodig, de ander wel. En dat is een beetje een zielig verhaal, maar ik heb geen medelijden. Ik zag het oude Rome om me heen. De verhalen verborgen in afgebrokkeld steen. Het vergoten bloed van gladiatoren. De ruzies onder wijze senatoren. Als Romulus verkoren en als Caesar bruut verraden. Ik bewandel de paden waarop soldaten marcheerden. Ik bewonder de bronzen beelden van de goden die wij ooit eerden. Deze stad, ooit gedragen op handen, staat nu in het vuur van tijd, van vergetelheid, weg te branden. Oké, voor het tweede is in het Engels. En moet ik ook een beetje achtergrondverhaal bij vertellen. Ik was in een groep met 2 begeleiders en dus een groep van leerlingen. Je moet het zo zien. Je had de groep jongens, je had de groep populaire meiden, je had een meidengroepje en moi. Je kan begrijpen, dat is best eenzaam. Dus ik heb in zo'n 2, 3 kerken een helbal gehad. Maar in 1 kerk van die 2 gebeurde iets interessants. Want ik zag, zeg maar, van die kerken, van die open deuren, van die open ramen soms, zag ik, zeg maar, in die koepel een witte duif vliegen. Wat, als jullie weten, de witte duif is het teken voor vrede. En daar heb ik dus ook dit gedicht op geschreven. I saw a bird fly in the church. His white wings shined in the sun. How curious it all was, seeing the chick have fun. I saw the bird go here and there, sit on holy statues without a care. I may not always trust what I see, but I'm sure it was winking at me. A bird is not one to beguile, but I'm sure I saw even baby Jesus smile. Many would call this strange, hope for this madness to cease, but seeing this white birdie, it only brought me peace. Oh ja, die ene moet we herhalen. Ja. Ja, beloofd is beloofd, hè? Ja. Shit, nee. Oké. Doe hem wel nog een keer. Kleuren zijn zo. Begint al goed, nog een keer. Kleuren zijn mooie visioenen. De wereld is een grijs gebied. Vol van hoop, van wantrouwen, van hartstocht en verdriet. We zijn allemaal hetzelfde geboren. We zijn aan ieder wezen gelijk. Dit kunnen wij niet aanhoren en creëren dus dit koninkrijk. Waar leeuwen de kroon dragen, waar wolven naderbij huilen. De slangen ons komen plagen, de kwetsbaren zich verschuilen. Ze beloven hen vleugels te geven. Een paar schoten en de wereld wordt rood. Kleuren zijn mooie creaties, mooie illusies. Maar niet die zijn geschilderd door de dood.